Wie was het? Het was hartstikke chic. Het was exact zoals je het voor ogen had. Het liep, de reacties waren echt kippenvel momenten bij. Echt, alles wat je kunt wensen is goed gekomen. Het kan niet beter. Ja, ongelooflijk. Ja. Volle zalen had je. 6 keer uitverkocht. Ja. Ja. Een wachtlijst voor mensen die nog willen komen, maar helaas. Ja. Wie waren de reacties? Nou, super. Als het, misschien heb je ook wel internet gelezen of mensen gehuurd. Het was echt, de zaal was echt kippenvel. Echt mensen die er nog echt in tronen zingen. Die wat vertellen, god, jij mijn moeder wil nooit overkallen. En nu heb ik haar vol gezien. Dus je schoot helemaal vol. Een mevrouw van 97, die zei, het was precies zoiets gezegd. Ik heb kippenvel gehad. Ik heb het zo heel schoon gewonnen, maar het was ook heel emotioneel allemaal. Ja, dat geloof ik. Ja, heel herkenbaar. Hè? Ja. Dan kun je een keer weer gaat binnen, wat zoveel jaar geleden geweest is. Ja. Ja. De mensen hebben een beeld gekregen, het is dus wel foto's, maar nu zien ze de mensen zo genoeg, uit heel vooral, van god, nu zenig ook, kunnen we het meer bieden wat er allemaal gebeurd is op dat moment. Wil je het volledige item bekijken? Ga dan naar een van onze kanalen.